Ja, de VITEC die bestaat over een techniek waardoor hij bacteriën en gisten kan identificeren. Ook kan deze machine kijken welke antibiotica het best geschikt is om de patiënt te behandelen. Binnen het lab werken al onze collega's binnen de afdeling microbiologie met deze machines en hij wordt dagelijks gebruikt voor alle kweken die wij doen. Kweken worden ingezet als er bacteriën groeien, dan moeten deze geïdentificeerd worden om te kijken welke bacterie dit is en hoe deze het beste behandeld kan worden voor de patiënt. Er zijn bijvoorbeeld patiënten die komen met een urineweginfectie bij de dokter, ze leveren urine in, wij zetten de urine op kweek. We kijken welke bacteriën daar dus groeien, identificeren deze met de VITEC en daarna kijken we met welke antibiotica deze patiënt het best behandeld kan worden. Ja, voordat deze apparatuur veilig verstuurd kon worden, moest de apparatuur eerst gedecontamineerd worden door onze medische elektronische dienst. Dit is gebeurd en de apparatuur staat nu klaar voor transport eerst naar Curaçao, waarna het doorgestuurd zal worden naar Haiti.